6 jaar geleden zijn we hier een wijngaard begonnen. Eigenlijk omdat we heel veel grond hier hebben. Ja, dit is gewoon dit is denk ik wel het mooiste avontuur buiten onze kinderen wat we samen aangegaan zijn. En Douwe is echt de harde, noeste werker op het land. En ja, ik moet het product verkopen. We hebben dus vorig jaar besloten om een deel van onze witte wijnoogst, om daar champagne van te gaan maken. Champagne? Ja. Friese champagne? Friese champagne. Eerste Friese champagne. En dat Ja? leek... Ja. Ooit? Ja, ooit. Ooit. Ja. En ja, we moeten afwachten of Friesland... Klaar is voor Friese champagne. Ja. Ja. Wij vinden dat er genoeg momenten in een mensenleven zijn die gevierd kunnen worden met champagne. En dat zal in een Fries mensenleven niet anders zijn. Alleen de Friesen zien die momenten misschien niet altijd even goed. Dus wij willen ze daar heel graag bij helpen om die momenten in ieder geval aan te kunnen grijpen. En om daar ook een gepaste champagne bij te hebben. En hoe smaakt het, de champagne? Ja. Nou, dat gaan we straks eens even uitproberen. Het is een spannend moment. Ja? Ja. Ja, dat vind ik echt. Want ik heb hem echt niet geproefd. En ja, dus ik ben echt heel benieuwd. Straks is het heel vies. Nee, dat kan niet. Maar dit... Nou, dan doe jij hem open of... Zal ik hem open doen? Doe jij dat maar. Zal ik hem open doen? Ja, doe jij ook eens wat. Nee, dank je. Wacht even, dan moet je even wachten. Wacht even. Nee. Ja, je moet even het etiket laten zien. Je hebt je hand nou net op Nou, het maar etiket. ik moet wel draaien kunnen. Zo. Zo. Nou, gaat ie. Heb je de glazen? Ja, Ja. nu wel. Gaat ie hoor. Wow! Zo. Nou. Kijk eens. Ik ruik hem nu al. Op een mooie grond. Heerlijk. Om trots op te zijn. Wat treffelijk. Hey, geweldig. Historisch moment. Historisch moment. Ja. Ja. Dat we maar in het rijtje van Berenburg en dergelijke terecht mogen komen. Dat lijkt me een mooi streven. Hoi. Ik ben Milan en ik ben 8 jaar. En ik golfde toen ik 5 was. En ik vind golfen zo leuk omdat je heel veel in de natuur zit. En de natuur vind ik heel erg mooi. Zijn er veel kinderen van jouw leeftijd die golven? Nee, niet echt veel. En hoe kan het dan dat jij wel golft? Omdat mijn opa het ook eerst deed en mijn vader. Dus toen deed ik het ook op vakantie. En toen vond ik het best wel leuk. En toen ging ik het hele jaar door. En toen vond ik het steeds leuker en nu zit ik op les en nu golf ik meer. Wij hebben gehoord, jij hebt al een keer een hele bijzondere slag gehad.
Wat voor slag is dat? Een hole-in-one. Wat is een hole-in-one? Dat je hem in één keer in de vlag krijgt. Als je hem goed hebt opgelijnd, dan misschien, bij mij kwam het net 2 stuiters en toen rolde hij nog even en toen viel hij erin. Maar het kan ook zijn dat hij tegen die vlag aankomt en dat hij even tegen die vlag aanblijft en dat hij dan in de hol valt. En wat dacht je toen dat gebeurde? Nou, toen was ik wel heel blij. Dit wordt